Het witte goud uit Pelermaas maakte maandag een promotietour naar Utrecht bij het hoofdkantoor van de Rabobank. Het Aspergegilde wilde op deze manier met ambassadeur Guls Mees, directeur van Rabobank Pelermaas en Leudal, de asperge in de stad promoten. Nou, ik ben dit jaar, 2018, ambassadeur van het Aspergegilde Pelermaas. Dat betekent dat ik vanuit die rol de asperge mag uitdragen. Het kantoor van Rabobank Nederland, daar werken 7000 mensen. Die lunchen allemaal tussen de middag. En ik vind dat een uitstekende gelegenheid om de asperge te kunnen promoten. Asperge uit Pelermaas, asperge van de grootste aspergegemeente van Nederland. Een belangrijke economische drager voor Pelermaas, voor de food- en agri-sector. En vandaar dat we daarvoor gekozen hebben. We zijn met een hele delegatie naar Utrecht gekomen van het Aspergegilde om al die mensen te laten kennismaken met de asperge uit Pelermaas. En hij staat de hele week hier op het menu in diverse varianten, van snack tot iets bij het broodje, tot een uitgebreide warme maaltijd en soep uiteraard. Ja, het is uniek om hier in Utrecht, laten we eerlijk zijn, het product is hier nog niet zo bekend tegenover in Limburg. Maar dat we hier in Utrecht op Rabobank, waar zoveel mensen gebruik maken van het restaurant, om daar het product uit Pelermaas te mogen promoten. En we zijn algemeen trots op onze boeren en tuinders en vinden het ook hartstikke leuk dat ze zelf hun product promoten hier. Dagelijks eten zo'n 1700 mensen in het restaurant van het hoofdkantoor. De asperge staat de hele week op de kaart en de koks die weten er wel raad mee. En het enthousiasme wat hier heerst om dit product hier te verwerken is gigantisch. Dus het is echt een super promotie nogmaals. Weet je, het is een fantastisch mooi product. En ook al zeggen ze het is Limburgs, wij zijn er ook een beetje trots op. Dat blijkt ook wel uit het feit wat wij hier met jullie product aan het doen zijn. Ontzettend mooi product om mee te werken. Het is jammer dat het maar zo kort is. Maar het is een product waar je ongelooflijk veel mee kan doen. Een hoop mensen denken alleen maar aan de asperge met de ham en de eieren. Maar je kunt er in zo ongelooflijk veel gerechten en op zoveel verschillende manieren bereiden. Dus er is veel meer mogelijk met asperges dan de meeste mensen denken. Nou, ik ben normaal niet zo'n fan van asperges. Maar ik vond het er zo lekker uitzien. En ik vind het in bepaalde gelegenheden, zoals bijvoorbeeld die gecombineerd met vis en met botersaus, vind ik het wel lekker. Dit is een promotiedag van de Limburgse asperges. Spreekt dat jou aan? Ja, dat vind ik altijd wel leuk. Zeker de regionale producten en waar het vandaan komt, vind ik altijd heel leuk. Nou, wij vinden het algemeen naast gezonde voeding en ook het belang van de telers, tuinders, agrariërs heel erg van belang. We vinden het heel goed dat een streekproduct zoals de asperge is goed gepromoot wordt en ook op kwalitatief hoog niveau die producten worden geteeld, deze groentes. Nou, dat is in Midden-Limburg een belangrijk onderdeel, een belangrijke bron ook voor inkomen normaal. En deze regionale ontwikkeling promoten we zeer. En zeker omdat dat ook de hele regio mee gepromoot wordt. En in andere regio's hebben we wat anders. Maar heel belangrijk dat mensen gewoon zelf deze teelt goed oppakken, uitbouwen. Eigenlijk tot een prachtig consumentenproduct en ook exportproduct maken. Zou het gewone groenten zijn, dan zou het een ander verhaal zijn. Maar omdat ze eigenlijk zo kort verkrijgbaar zijn, daar moet je er gebruik van maken. We zien hier natuurlijk de asperges die wij op een themabuffet gebruiken. Dat doen we wekelijks een heel apart gerecht. Maar ik heb ook gerechten gemaakt voor onze overige pleinen, zodat er in de salades, in de soepen, in de wokmaaltijden deze week dagelijks verse asperges gebruikt worden om zoveel mogelijk aandacht te geven. Door de kou hebben de asperges lang in de grond gezeten. Toch duurt het seizoen daardoor niet langer. Een asperge die reageert pas bij 12, 14 graden. Dus ook met stoken heeft het lang geduurd. En zodoende heeft het lang geduurd voor de asperges echt op gang is gekomen. Maar voor Lieverlee is het nu wel top productie. Ja. Het feit dat het later begonnen is, betekent dat ook dat het langer doorgaat? Dat hoeft niet. Het gaat erom wat een plant brengt in een periode. En telers weten dat, zoveel kilo per hectare. Dan ga je die plant uitputten, dus die stoppen toch wel als zij
de hoeveelheid kilo's geoogst hebben. En als het een langere periode warm weer blijft, dan gaat die plant het een beetje inhalen. En dan kan het best zijn dat ze gewoon op hetzelfde moment stoppen dan verleden jaar. En met lege kistjes gaat het gilde terug naar Pela-Maas. Ik ben er trots op dat op het kantoor van Rabo Nederland, waar 7000 mensen dagdagelijks werken, om daar het mooie product, het witte goud uit Limburg, uit Pela-Maas, te mogen uitdragen. Dat maakt me wel trots, ja.